Mensen, tof kijk eens video. Mijn naam is Westie van FIFA Boy 1999. Met vandaag weer een nieuwe speler Square Mode. En deze aflevering hebben we 3 wedstrijden op het programma. Waaronder de eerste wedstrijd is tegen Shakhtar Donetsk in de Champions League. Het lijkt mij een hele makkelijke wedstrijd. Want ja, deze ploeg staat onderaan en wij staan tweede. Juventus staat eerste. Maar goed, deze ploeg staat dus onderaan. En het lijkt me een makkelijke wedstrijd te gaan worden. Maar goed, je weet het maar nooit in het voetbal. En zeker niet in de Champions League. Bernardo Silva, wij krijgen wel de eerste kans. We geven de goede bal op. Grazia, maar die de bal in handen van de doelman. En zo is die kans dus voorbij. Hier de bal richting Essler. Wesley, goed. Sané. Wesley probeert te schieten, maar we krijgen de bal er helaas niet in. De bal bij de Bruyne. Hier krijgen wij de bal nu. Kunnen we er doorkomen? Wesley, ja, we komen er door. Gewoon afstand staan van afstand. En een prachtig doelpunt zeg. We komen op de 1-0 voorsprong. En wij mogen dat prachtige doelpunt maken. Binnen 10 minuten is het 1-0 voor Manchester City. En wij mogen het doelpunt maken met een heel mooi afstandsschot. We vliegen naar de coach. We zijn dik, maar dan ook echt dik tevreden met deze schot in de kruising. 1-0 Manchester City. Ondertussen een kwartier gespeeld, nog steeds 1-0 voorsprong als wij er weer uitkomen. Met wij dus aan de bal nu, aan de plank. Kunnen we nou de bal misschien goed voorgeven in plaats van zelf schieten? We geven de bal goed voor, ja. Komt wel in voor een hoofd van een medespeler. Dus de bal weer voor Shakhtar. Maar die schiet de bal over de zijlijn. Dat is de ingooi dus voor ons. Wesley Bernardo Silva. Wij hebben de bal weer hier. We geven hem goed mee richting Grazia. Wij gaan zelf van de bal vragen. We krijgen hem goed mee. Kans dus. En we maken dan de 2-0. 2-0. 20 minuten op de klok. En wij met onze tweede doelpunt. Ondertussen de 32e minuut. Wij zijn de bovenliggende partij. We zijn meer aan de bal bezit. Meer kansen. En Wesley hier weer. Wij met de kans. Bal weggekopt hier. Sané dan nog een rebound. Hier naar de Silva. 3-0. 3-0 voor Manchester City in de 34e minuut. Lijkt het dus al beslist in de eerste helft tussen City en Shakhtar Donetsk. Want ja, dit ga ik niet met handen geven. 3-0, het is ongelooflijk. Ongelooflijk. Het was natuurlijk al op papier. Zeker dat City hier misschien zou kunnen winnen. Maar 3-0 al voor rust is toch wel mooi en ook wel lekker. Porro. Wesley krijgt de bal goed. Porro. De Bruyne. Goeie paas zeg, al richting Sané. Sané, Wesley, goede paas meegeven. Doen we ook richting Grazia. De redding dan voor de doelman. In je hoekschop, wel voor Manchester City. Genomen door Kevin De Bruyne daar. Nog 5 minuten officiële speeltijd tussen City en Shakhtar. Kopkans, maar wij koppen de bal helaas naast. Goed geprobeerd, maar jammer genoeg er niet in. En is de doeltrap dus voor Shakhtar. In de 42e minuut. Doeltrap genomen. Onderschept De Bruyne. Goed. Wesley. Kunnen we er nog uitkomen? Ja, Sané doet het goed. Nou, Sané gaat zelf schieten als Sané. 4-0 voor Manchester City. We geven nu een prachtige assist weg. 2 keer doelpunt. 1 keer een assist. Het gaat goed voor onze speler. Oh, jullie gaan nog een keer even die 4-0 zien. Nou, dit is nog een keer de 4-0 dus. Voor Sané. En 4-0 dus voor Manchester City. Zo is de eerste helft dus bijna voorbij. Staan we dus op de 4-0 voorsprong. En gaan we kijken wat nog de tweede helft kan gaan gebeuren. We staan al dik voor, dus op zich moet het geen probleem gaan zijn. 2 doelpunten wij dus, daarna Silva en daarna dus Sané met hun doelpunten. De voorhoede spelers die het dus laten zien voor Manchester City. Ja, Wesley die natuurlijk zijn laatste jaar zit, de laatste maanden zit, kun je beter zeggen. Laatste weken bij Manchester City, want in de wintertransferperiode vertrekken wij dus naar FC Barcelona. Hebben we een terechte transfer verdiend naar die topclub in Spanje. En dan is deze wedstrijd dus voorbij. Dus de eerste helft voorbij. Dan staan we dus 4-0 voor. En is de tweede helft ondertussen alweer begonnen. Hier de bal bij Bernardo Silva. Wil de bal meegeven op Wesley. Bal is onderschept door Shakhtar. Onderschept weer opnieuw de City. Bernardo Silva. Wesley, kunnen we eruit komen nu? We gaan zelf misschien Wesley van afstand in de redding van de doelman. Dus die kans is voorbij. En dus de hoekschop wel voor Manchester City. Genomen door Bernardo Silva. Kopkans, weggekopt door Shakhtar, opnieuw gekopt. Rodri, Wesley dan voor zijn voeten. Wesley! En de bal bijna in de kluts. Ging hij er nog in, maar ja, hij ging uiteindelijk over het doel, omdat hij werd aangeraakt. En de hoekschop opnieuw, Bernardo Silva met de corner. Corner genomen, hoog. Wesley probeert bij de bal te komen. Kunnen we niet. Vocht, De Bruinen.
Grazia. Goeie paas, Wesley. En dan is het over. Maar het was ook buitenspel. Zo is die kans dus voorbij. En nog steeds 4-0 voor Manchester City. Doeltrap genomen door de doelman. Of vrije trap genomen door de doelman. Dat was buitenspel. Wesley hier, De Bruyne. Kan het dan nog wat worden? De Bruyne, goede paas. De Bruyne, Wesley. En het is onze hat-trick. 5-0. En wij mogen er 3 maken in deze Champions League wedstrijd. Ongelooflijk. We laten zien dat we terecht de transfer hebben verdiend naar Barcelona. 5-0. 57e minuut ondertussen. En nog steeds die 5-0 voorsprong. Wesley. Wij geven weer een prachtige paas. Zegt Bernardo Silva. Komt er de kans alweer. Bernardo Silva. Paas niet helemaal lekker. En is de bal uiteindelijk weggewerkt. En ingooi is wel voor Manchester City nu. Kijken of we wat kunnen doen. Oh, we worden aan de kant gehaald. Dus de wedstrijd is voor ons voorbij. Staan we 5-0 voor. En het lijkt me ook wel dat we die wedstrijd dus hebben gewonnen. We gaan door naar de volgende wedstrijd van deze aflevering. De 1 na laatste wedstrijd. Want we spelen 3 wedstrijden deze aflevering. En de 1 na laatste wedstrijd. Even kijken tegen wie die is. Tegen wie is de volgende wedstrijd? Even kijken. In de Premier League in ieder geval. En die wedstrijd is tegen Southampton. En de wedstrijd daarna is volgens mij in de beker, niet vergis, tegen Manchester United. Ja, die gaan we dus ook spelen. Maar goed, eerste wedstrijd maar tegen Southampton in de competitie. In de competitie, ja, willen we gewoon ongeslagen blijven. Willen we blijven winnen natuurlijk. En we gaan ervan uit. We hopen dat we dat kunnen doen tegen Southampton om het voort te zetten. Southampton in ieder geval eerst een keer met de bal bezit. Wij weten de bal goed onderscheppen. Tot 2 keer toe. Zes de bal dus voor Manchester City. Kunnen we eruit komen? Kunnen wij dan een goede paas geven? We geven de paas goed. Bernardo Silva, aanval nu. Goede aanval. Wij gaan niet meer naar voren lopen. Dat lossen ze daar wel op voor in. Hier wordt het opgelost. De Bruyne en de rebound dan voor Grazia. En dan is het 1-0 voor City. En is het Grazia die dat doelpunt op zijn naam krijgt. Zo staan we dus 1-0 voor. En wij vliegen hem om de armen. En zo zijn we dus een mooie voorsprong. 10 minuten gespeeld ondertussen. Wij hebben de bal bezit. Wesley. Wordt hij goed mee? Kunnen we hem goed meegeven? Jazeker. De Bruyne teruggeven. Wesley zou mooi zijn, maar hij gaat zelf. En dan wordt de bal gered. Weggehaald. Hier al voor de voeten van Rodri. De Bruyne. Goeie paas. De Bruyne. Sané. 2-0. Sané maakt hem. En wij komen op de 2-0 voorsprong tegen Southampton. Sané vliegt naar de camera. En De Bruyne en wij staan vliegen nog achteraan. Zo staan we dus op die 2-0 voorsprong al in de eerste helft. Lijken dus wij een sterk te zijn. 17e minuut. Wesley. Rodri. De Bruyne. Rodri. Bal terug. Wesley probeert de bal te behouden. Dan wordt de bal eigenlijk weggeschoten door de aanvaller van door de verdediger van Southampton. Zo is voor ons de ingooi. Wesley. Kunnen we hem goed meegeven? Kunnen we ook zelf schieten? Dat kan zeker. Maar hij wordt geschoten door De Bruyne uiteindelijk. Iets wat ik niet wilde. Ik wou zelf schieten. Maar De Bruyne dacht van, weet je, hij komt voor mijn voeten. Dus dan doe ik het wel. In ieder geval 3-0. Eerste helft bijna voorbij. En nog steeds die 3-0 voorsprong. Maar Southampton gaat nu op jacht naar een doelpunt. Lang niet gezien. Helemaal niet gezien deze wedstrijd. Southampton wordt ook hier van de bal gezet. Maar toch weer terug onderschept. Adams. Daar komt er een kans voor Southampton. En niet zomaar een kans. Het is een doelpunt. Nog een mooi doelpunt ook. We staan nog voor met 3-1. Maar wel een tegendoelpunt dus van Southampton. Nog 5 minuten in de eerste helft. Wesley. Goeie paas geven. Porro. Bernardo Silva. Porro. Goeie paas. Kunnen wij de bal verder krijgen? Kunnen we naar voren? Kunnen we hem voor geven? Dat kan ook nog. We geven hem voor. En de bal bijna een eigen doel gewerkt. De bal uiteindelijk nog ver naast. Dus de hoekschop voor Manchester City. Die we kort nemen. Of die ze kort nemen. De Bruyne richting ons. Wij schieten de bal wel tegen een tegenspeler aan. Krijgen we de bal eigenlijk nog een keer in tweede instantie voor. Diop, maar die bal in de handen van Forster. Hoeveel extra tijd komt er nog bij in deze eerste helft? In de wedstrijd tegen Southampton. We krijgen 2 minuten extra tijd in deze eerste helft. Dus het lijkt me wel duidelijk dat we de eerste helft winnend gaan afsluiten. Met de 3-1 voorsprong. Maar goed, we hebben nog die tweede helft. Mits hoe lang we erin blijven. De Bruyne, komt er nog de kans voor de 4-1. Jazeker! 4-1 voor Manchester City. Kevin De Bruyne, het is klaar. Over en uit zou je zo kunnen zeggen tegen Southampton. 4-1 dus voor Manchester City. Manchester City de bovenliggende partij. Niet alleen in de Champions League, niet alleen in de beker, maar ook in de Premier League. En dan gaan we de tweede helft spelen. Kijk hoe lang we nog... Oh, we werden in de rust al gewisseld. Dat is ook heel erg fijn. Dat betekent dat die wedstrijd ook voorbij was. We werden in de rust gewisseld van die wedstrijd. Ja, en zo gaan we dus door. Manchester United in de beker. Gaan we kijken wat we gaan kunnen doen. Wesley, goede paas geven. Bernardo Silva aan de redding van De Gea. Dus die kans dus weer voorbij. Krijgen we wel de corner.
Corner wordt genomen door Bernardo Silva. Wesley met de kopkans in de handen van De Gea. Kans weer voorbij. Zo zijn wij wel sterk in deze eerste minuten van deze wedstrijd tegen Manchester United in de Cabo Cup. McTominay. Bal het is voor City, voor United en de bal uiteindelijk hier voor City met ingooi. Porro, Wesley, goed. Wesley, goede paas richting Bernardo Silva. Komt er een kans aan, Bernardo Silva. Wesley, meegeven en dan wordt de verdediger door Ruben. Wesley krijgt de bal daar niet, dus de bal weer voor Manchester United. Ingooi nu voor Manchester City. Porro met de ingooi. Gaat ver genomen worden richting Rodri. Rodri, De Bruyne. Bernardo, Silva, Wesley. Wesley? Kunnen we vanaf van schieten? Dat konden we wel, maar dat gaan we nu even niet doen. Nu dan wel misschien en dan wordt hij geblokt. En is het de hoekschop. Hoekschop wordt genomen door Bernardo Silva natuurlijk aan die kant. Bernardo Silva, Wesley weer. Kunnen we de bal nu goed meegeven? Nee, de bal tegen een Wan-Bissaka aan. Dus de bal weer. Oh, toch weer voor City. Wesley, we kunnen het misschien nu weer proberen. Wesley. Komen we er langs? Nee. En dan zo weer in de voeten van James. Het is niet echt de beste wedstrijd voor ons tot nu toe. Ook nog steeds 0-0. Maar ook wij als speler zijn en nu ze wel kunnen laten zien. Nu dan misschien. Wesley. Wesley. Goeie paas richting De Bruyne. Nog een aanval. Goeie aanval. Bernardo Silva. En dan is de bal naastgeschoten door de voorhoede speler van Manchester City. En is de doeltrap dus voor Manchester United. Essler. Die de bal voor Rodri. De bal zit dus al gauw weer voor City. Zo is City wel steeds dreigender. De Bruyne. Grazia. Goeie paas. Wesley wordt daar niet bereikt. Dan nog Sané. Sané terug op Wesley. En dan krijgen wij de bal helaas niet meer verder. Dus is deze aanval dus weer voorbij. Weer afgebroken. En nu de aanval voor Manchester United. James. City zet goed de druk. En het lukt ook. Want een goede tackle zorgt ervoor dat de bal bezit voor City is. Doe op Wesley. Kan de bal niet controleren. Zijn we de bal weer kwijt. En dan is het echt zorgig. Toch weer terug. Bernardo Silva. Beide kanten dus zorgig. Maar wij hebben nu de aanval. Wesley. Goeie voorzetgever. Sané. En de redding van De Gea aan de handen. Klem. Ja, bijna een half uur gespeeld. Nog steeds dus 0-0 tussen City en Man United. Hier Man United met de bal bezit. Onderschept door City. De Bruyne. Wesley. Krijgen de bal weer niet verder. Schot geblokt. En de bal uiteindelijk weggewerkt door de verdediging. Opgevangen door Essler. Hier de bal bij De Bruyne en Wesley. Wesley, grazia. Wesley, we krijgen de bal, we houden de bal, dat is ook goed. Wesley van afstand en we schieten hem prachtig binnen, zeg. Het is 1-0 voor Manchester City en wij mogen dat doelpunt maken. In een bekerwedstrijd. En we maken echt een belangrijke doelpunten. Ondertussen de eerste helft bijna voorbij, staan we dus op de 1-0 voorsprong. Als wij hier de bal bezit, weer krijgen. Wesley, kunnen we eruit komen dan? Goede paas geven in handen van De Gea. Hoeveel extra gaat er nog komen in deze eerste helft tussen Manchester City en Manchester United? Hier de bal weer bij Wesley. 22 extra tijd. Kan er nog wat gebeuren? Dan kan er nog misschien 2-0 worden. Kunnen we ons doelpunt maken nog? Bal wordt weggehaald door de verdediging. En een Sané die buiten spel stond. Dus de vrije trap is voor Man United. Seconden stikken weg in de laatste minuten van deze eerste helft. En sterker nog, de eerste helft is voorbij. Want 2 minuten zijn voorbij. Alleen hebben we nog de aanval. Nee, het is klaar de eerste helft. 1-0 de voorsprong. En we gaan kijken wat we in de tweede helft kunnen doen. Hier is gelijk een soort gepaas begin van de tweede helft van Manchester United. Dus hebben wij het balbezit. Nou kunnen we het gelijk laten zien dan. Op na rust. En ja zeker, het is 2-0 voor Manchester City. Door een ongelofelijke fout achterin is het dus doelpunt voor ons. En is het dus ook 2-0. Ondertussen loopt er dus een speler langs. Ze zijn aan waarom een spits. Dat betekent dat wij naar de kant gaan mocht de bal uitgaan. En dat kan zomaar eens gaan gebeuren. Als er weer een doelpunt komt, wordt het dan 3-0. Nee, de redding is. En dan is het klaar voor ons. De wedstrijd, Manchester City, Man United. Hebben we goed gespeeld? Jazeker. En we gaan kijken, ja. De volgende aflevering is voor jullie natuurlijk zondag van de Spelers Career Mode. Morgen kunnen jullie weer genieten van de derde Kuyt Career Mode. De Kuyt Career Mode, waar jullie kunnen gaan genieten van de finale van het WK met het Nederlands elftal tegen Engeland. Dus ook de eerste wedstrijd die jullie morgen in die video gaan zien, omdat ik die apart wil. En daarna gaan we weer gewoon 2-3 wedstrijders in één video doen. En dan veilig weer de bed van Mario Career Mode. Maar goed, ik ben aan het kijken aan deze video. Druk op het duim als je hebt gedaan. En dan zeg ik zoals altijd en zoals nu. Ik ga even de wedstrijd tegen Newcastle simuleren. Trouwens, voordat ik de video even aansluit. Ik ga even naar het kalender en simuleren die wedstrijd. Die ga ik dus even niet spelen. Dat is dus te beginnen bij de wedstrijd tegen Juventus. Maar dat is voor de volgende aflevering. Bedankt voor het kijken en later. Yeah.